Hoi. Breinpiraten. Ja, dat klinkt weer fantastisch gesynchroniseerd. Ja, fantastisch. In ons midden hebben we Helena. Dus Helena is iemand die we al een tijdje kennen. Ja, een paar, ja, bijna 10 jaar zou je kunnen zeggen. Goed, ja. Dat is een klein tijdje. En is ook een NLP-practitioner, master-practitioner, net zoals ons allemaal. Maar heeft daarnaast ook heel wat andere technieken eigen gemaakt. En vandaag gaan we daar een stukje op dieper op ingaan. Ja. En Helena, voilà, ik zie al meteen dat het licht bij jou er helemaal anders uitziet dan bij mij of bij Koen. Dat zal wel, ja. Ja, ja. Hoe komt dat? Wel, ik heb hier zo'n lampje staan. Nee, dat komt omdat het Zuid-Spaanse zonlicht hier binnenvalt. Kijk. Zonlicht, wat dat jullie niet hebben. Of toch niet zoveel hebben. Ja. Op het moment is die maar een beetje grijs. Ja, voilà. Ik zal een beetje virtueel zonlicht naar jullie sturen. Ja, dat is al zeer goed. Ja, we voelen het al direct. Ja, dus eigenlijk de vraag waarmee dat we graag openen is, wat houdt jou bezig? Wat passioneert jou? Goh, dat is een heel goede vraag. Aangezien dat we maar 3 kwartier hebben ongeveer, ga ik dat wat kort houden. Wat mij bezighoudt is hoe je vanuit je communicatie zaken kunt bereiken. Dus hoe je je bewust kunt worden van de kwaliteit van je communicatie en van daaruit je relaties kan verbeteren, je organisaties kan verbeteren en idealiter een betere wereld kan creëren. Dat houdt mij bezig. Ja. Ja. Een betere wereld creëren, daar houden we ons allemaal mee bezig. Hè? Als breinpiraten. Ik ga daar wel van uit, ja. Zeer goed. En je zegt communicatie, ja, dat is wel een dooddoener. Ja, dat is een dooddoener, absoluut. Ik ben er al heel lang mee bezig. Ik ben coach, dus ik werk vooral met leidinggevenden en met executives. En als ik op intake ga bij klanten, dan krijg ik dikwijls, oké, wat wil je rondwerken? Hè? Dat is meestal communicatie, dat kan heel veel vormen aannemen. Maar heel dikwijls zeggen mensen, weet je, we willen meer impact hebben, we willen meer beïnvloeden. En wonder, ga je daarmee aan de slag? Maar ik had meer en meer zo'n gevoel van, weet je, impact hebben, beïnvloeden, gaat eigenlijk uit van iets positioneel. Hè? Ik heb een visie, ik heb een idee, ik heb een mening, ik heb een doel. En ik ga andere mensen overtuigen om daarin mee te gaan. Mm-hmm. Wat maakt dat vanuit een hiërarchische positie, of dat je verbaal sterker bent, of dat je beter voorbereid bent, dat je zogezegd wint? Hè? Wat is het resultaat als je dan andere mensen meekrijgt? In welke mate zijn die gemotiveerd? In welke mate zijn die engaged, zoals we dat allemaal zo graag noemen? En daar blijkt toch nogal wat dikwijls een probleem te zitten. Ja. En een aantal jaren geleden krijg ik toevallig, of niet, een mail binnen van Judith Glaser met een uitnodiging om deel te nemen aan een gratis webinar rond conversational intelligence. En dat boeide mij, dus ik dacht, god, ik ga eens gaan kijken. En ik moet zeggen dat voor mij een enorme eye-opener was. Want zij bekeek communicatie en conversatie op 3 niveaus. Mag ik daar even dieper op ingaan? Ja, doe maar. Als doe maar. Het interesseert ons eigenlijk niet, Helena. Stop er maar mee. Doe juist verder. Ik ga toch verder doen. Dus zij onderscheiden eigenlijk 3 niveaus in communicatie. Het eerste niveau is het transactionele. Dus het gaat over data, het gaat over feiten. Informatie uitwisselen. Ik ga morgen naar de bakker of we hebben volgende week een meeting waar eigenlijk weinig of geen discussie rond is. En naar het tweede niveau was het positionele. En dat herkende ik heel sterk, waar je eigenlijk in een bepaalde positie staat ten opzichte van iemand anders. Hè? Ten opzichte van je gesprekspartner. Dikwijls noemen mensen dat dan de tegenpartij. Dat zegt al heel veel. En waar je dus een mening hebt en de andere persoon heeft dikwijls een andere mening. En dan gaan we gaan kijken hoe we daar uitkomen. Meestal is er één van de twee die wint. Of één van de groep die wint. Dat betekent dat er ook verliezers zijn. Niemand verliest graag. Mm-hmm. En naar het derde niveau is het transformationele niveau van communicatie of het co-creatieve niveau van communicatie, waar je eigenlijk met je eigen visie en overtuigingen en meningen en achtergrond aan tafel komt met je gesprekspartner of in een team, maar waar je dat een stuk opzij zet in het perifere zicht, Stefan, en waar je eigenlijk naar een challenge of een uitdaging gaat kijken samen als groep en waar je een
van een wit blad begint. Hè, waar je nieuwe dingen creëert met je inzichten, met je expertise enzovoort. Maar iets waar iedereen zich kan in vinden. Hè, een soort gemene deler, waar je alle opties bekijkt, waar je innovatief aan de slag gaat, waar je creatief en co-creatief aan de slag gaat. En voor mij was dat echt iets van... Ja, daar zit het. Waarmee ik niet wil zeggen dat positionele en transactionele communicatie zijn nut niet heeft. Hè. Stel dat je elke avond moet co-creatief gaan zijn over wat dat je gaat koken. Hè. Of wanneer dat je een fiscale aangifte gaat doen in een organisatie. Daar gaat het niet over. Maar het is een stuk dat mensen niet kennen. En, of toch veel te weinig kennen. En vandaar ook veel te weinig toepassen. En daarmee ben ik aan de slag gegaan. Zowel in mijn persoonlijk leven... Als professioneel in mijn coachingwerk. En voilà. Dat vind ik dus super om mee te geven en op die manier de kwaliteit van de communicatie en ook de kwaliteit van de relaties te verbeteren. Does that make sense? Helemaal. Allee, bij mij toch. Ik weet niet hoe dat bij mijn collega's zit. Absoluut. Het is heel interessant. Mm-hmm. Ja. Ja, en dat zie je ook bij jou, Helena. En wat ik eigenlijk mij vragen, over sta regelmatig als ik jou zie en ik zie jou bezig, dat is die ongelooflijke drive die van jou uitgaat en de manier waarop je mensen meetrekt. En dan vraag ik me af, waar haal je die inspiratie, die energie? Heb je daar zo tips voor? Hoe doe je dat? Die energie, ik denk dat het heel belangrijk is om je bewust te zijn van waar je energie uithaalt en ook waar je energie verliest. En dat laatste stuk waar je energie verliest, en we verliezen allemaal ongelooflijk veel energie, maar dikwijls zijn we ons niet bewust van wat onze energy drainers zijn, is daar heel bewust en aandachtig mee om te gaan. Natuurlijk, mijn energieboost is zuiden van Spanje. De connectie met de natuur, heel regelmatig tot rust komen, terugconnecteren met jezelf en van daaruit je dingen gaan doen. En wat mij energie geeft, dat is gewoon met mensen vooruit kunnen gaan. Ik heb een ongelooflijk vertrouwen in het potentieel van mensen en in de goede intenties van mensen. En als je vanuit die mindset kunt vertrekken, dan kan je heel veel bereiken. En dat lukt niet altijd, hè? Maar goed, dat is dat ook oké. Ja, tuurlijk. Want communicatie is eigenlijk ook energieuitwisseling, hè? Absoluut. Als je dat op dat niveau bekijkt. Ja, hè? Dus je mensen, een gesprek kan ofwel energie doen, draineren, energie wegzuigen. Zeker. En een ander gesprek geeft jou energie. Ja. Ja? Klopt. En ook daar zijn we ons niet altijd van bewust, omdat we altijd zodanig bezig zijn met te willen zeggen wat we willen zeggen, dat we niet connecteren met de anderen en dat we ook niet zien hoe dat binnenkomt. En dan ook niet een stuk gaan aligneren. Je hebt het net gezegd, we zijn allemaal Master NLP Practitioners. Dat zijn zaken die je daar uiteraard leert. Voor mij is dat ook de basis geweest. Het probleem is alleen dat we daar niet altijd mee bezig zijn. We zitten zo in onze race van overtuigen en van doelen bereiken en van deadlines en wat dan ook, dat we daar niet meer mee bezig zijn en dat we vanuit ons reptiel brein werken, eerder dan vanuit ons connecterende brein. Dus ja, dat is gewoon een realiteit. En ik probeer mijzelf daar zoveel mogelijk van bewust te zijn en uiteraard met anderen daarom te werken. Ja, zeer goed. En... Ja, conversational intelligence noemt het ding. Hè? En ik herken al inderdaad een paar dingen die we in NLP ook kennen. Ik geef misschien een paar andere namen. Uh-huh. Maar in NLP hebben we bijvoorbeeld het generatieve veld. Hè? Dus dat is, dus dat is het veld dat je eigenlijk co-creëert met andere mensen. Hè? Ja. Dat is zo dat je, en dat is energie. Hè? Dat is gewoon, je voelt dat. Dat wordt voor veel mensen als iets plezant, plezierig ervaren, als fun, als flow. Hè? Zo van, hè? Dus dat is zo van, je bent met iemand bezig en een uur passeert en dan is het van, is dat al een uur voorbij? Je hebt het nog niet eens door. Hè? Dus je zit dan eigenlijk in een soort trance eigenlijk met je gesprekspartner of partners. Ja. En een andere keer is dat trekken en sleuren en doen en proberen de anderen te overtuigen. Ja, maar de anderen proberen overtuigen, hè, dat positionele, hè, dat is eigenlijk, wat we in NLP altijd zeggen, is als de filter toe zit, hè, dan kun je doen wat hij wil, maar dat zal niet veel gewenst effect hebben. Ja, dat is waar. Ja.
Nu, in Conversation Intelligence werken we eigenlijk met een heel leuk en heel toegankelijk model. En dat is een model van 5 mindsets. Sorry, ik sleur er nu en dan Engels tussen, maar dat is geen misvorming. Waar wij gaan kijken in welke mindset wij zelf zitten en ook proberen te detecteren in welke mindset de gesprekspartner of het team zit. Ja. En dat is een heel interessante, omdat we van daaruit dan met een aantal ingrepen, als ik het zo mag noemen, die mindset kunt gaan beïnvloeden. In eerste instantie je eigen mindset, maar ook die van de anderen door je manier van communiceren. Door je woordkeuze, door je intonatie, dus door het ganse non-verbale en verbale palet dat wij ter beschikking hebben. Dat vraagt natuurlijk wel een stuk awareness en dat vraagt ook een stuk rust. Ik ga daar straks op terugkomen. Maar die 5 mindsets, dat zijn eigenlijk... De eerste is die van de resistor, heet wij dat. Hè? Dus de weerstander. Hè? Je komt met een bepaald idee of je komt met een bepaald project en je krijgt dan gewoon een nee. Hè? Ja. Dat is niet zo interessant in een conversatie. Dus wij hebben nogal dikwijls de neiging om dan in positionele conversatie te gaan en mensen te overtuigen of in de slechtste versie van onszelf te gaan manipuleren of chanteren of wat dan ook. We weten allemaal dat dat niet zoveel resultaat heeft, zeker niet op lange termijn. Maar dat is natuurlijk wel een mindset waarin wij ons kunnen bevinden of waarin onze gesprekspartner zich kan in bevinden. En de tweede is die van de scepticus, van ja, been there, done that, got the t-shirt, ja. Je hebt dat vorige keer ook al geprobeerd, of daar en daar is dat ook niet gelukt. Dus die verzet zich niet volledig, maar die heeft heel wat bezwaren en opmerkingen. Dat is onze tweede. De derde is die van wait and see. Ik ga eens kijken in die groep hier, wat vinden de anderen ervan? Ik wil daar wel naar luisteren, maar eigenlijk... je ziet al, even energie heb ik daar niet voor. Maar bon, vertel maar. Dat is onze derde. Onze vierde is die van de experimenter, noemen we dat. Iemand die zegt, eigenlijk daar zit wel iets in. Laat ons dan een keer bekijken. Ik heb wel nog een aantal bezwaren of bezorgdheden, maar laat ons dat toch eens bekijken. En dan onze vijfde, onze ideale in het transformationele van communicatie, is dan de co-creator. En dat zijn dus eigenlijk 5 mindsets die allemaal een eigen routine hebben. Je kan dat eigenlijk herkennen. Je kan dat zowel bij jezelf herkennen als je in een gesprek zit, als bij andere mensen. En vanuit die awareness, dus vanuit die bewustwording, kan je ook gaan connecteren met mensen en op een andere manier je communicatie voeren, zodanig dat mensen idealiteit trapsgewijs opschuiven in dat wat wij noemen conversational dashboard. Je gaat nooit iemand van een resistor naar een co-creator krijgen in 5 minuten, maar er zijn wel mogelijkheden om mensen mee te krijgen. En we zijn ons daar niet altijd van bewust. Of die vergadering duurt maar een half uur, we hebben er allemaal geen tijd voor, maar dan hebben we uiteraard achteraf wel het resultaat dat we niet wensen te zien. Dus, en dat is een zeer toegankelijk dashboard om je aan de slag te gaan eigenlijk. Nu, de scepticus in mij, die zegt van, ik hoor mensen al zeggen van, dat is allemaal een goed verhaal, maar ik heb al stress genoeg met te weten wat ik moet vertellen, laat staan, dat ik dan nog een keer moet zitten nadenken over welke mindset dat ik of die andere in zit. Ja. Dus voor veel mensen lijkt dat heel veel, hè, op zo'n moment. Ja. Dat is een heel goede vraag, ja. Je zegt zelf, de scepticus in mij zegt... Ja, maar ik heb al stress genoeg om. Mm-hmm. Waar ik ook heel... rond dat model is natuurlijk heel belangrijk om ook een stuk mindset bij jezelf te vormen. Maar ook om je heel goed bewust te zijn van... how do I show up? Hoe kom ik eigenlijk binnen in die vergaderkamer? Hoe... kom ik binnen in mijn woonkamer als ik een conversatie heb met een partner of met de kinderen? Want als je dat vanuit stress doet, dan ga je ten eerste je al niet bewust zijn van hoe iemand anders in het verhaal zit. En ga je zeker al niet in de mogelijkheid zijn om daar een gepaste respons op te bieden. Want je gaat vanuit die stress en je reptiel brein zitten en je gaat dus ofwel aanvallen of verdedigen of paralyseren of toedekken. Dus we kennen die 4 basisprincipes. Dus wat heel belangrijk is, is dat je conversaties, je belangrijke conversaties voorbereidt, niet alleen van
wat staat hier op de agenda? Wat zijn hier de punten die moeten behandeld worden? Maar ook van, hoe kom ik binnen? Ja. Als je in een vergadering binnenkomt en je bent enorm gestresseerd en je zegt, mannen, we hebben maar een half uur en we moeten die en die beslissingen nemen. Ja, wat krijg je bij je gesprekspartners? Ook stress. Begint er maar aan. Hè? En hoeveel gebeurt daar niet? Ik zie dat zelfs in mijn coaching-sessies dat mensen zo binnenkomen bij mij. Want ze komen net uit een andere meeting. Ze zijn zich aan het excuseren dat ze vroeger gaan door moeten, want ze hebben nog een andere meeting. Ze hebben die zelfs nog niet voorbereid. Ja, ga toch je conversaties zo niet aan. Ja, tuurlijk. Maar we doen het wel, hè? Ja. Dat is mooi uitgelegd, Helena. En ik maak zelf onmiddellijk de link met ons breinpiratenschip. Hè. Prachtige metafoor daarvoor. Hè. Ik zou dat zelfs zo interpreteren dat we ook nog een zesde in dat modelletje kunnen gebruiken. Dat is die mindset breinpiraat. Die aan boord komt om een keer te kijken welke andere piraten staan er hier eigenlijk aan het sturen. Is mijn weerstandpiraat hier actief? Of is mijn scepticus hier van zijn neus aan het maken? Ja. En het is heel verrijkend zo. Mm. En dan misschien na verloop van tijd dat die voorbereidpiraat dat ook wat meer aan bod kan komen. dus heel leuk om een ander of zo'n model te kunnen mappen op wat dat de breinpiraten mee bezig zijn. Ja. En vandaar ook dat het ons niet verwondert dat je eigenlijk ook puur zang een echte breinpiraat bent. Dank je wel. Ja, dat is goed. Zonder dat je het wist, eigenlijk. Ja. Of misschien wist je het wel al. Klein beetje zo, ja. Ja, het is dat. Ja. Nee, ja, dus communicatie is ook een van mijn... van ons allemaal, hè. We zijn er hele dagen mee bezig. Hè. En we geven mensen inderdaad een aantal pointers, een aantal handvaten die ze kunnen gebruiken. Maar dan blijft het blijft voor veel mensen een heel grote uitdaging. Om een effectieve manier te gaan communiceren. Maar er hangt zoveel van af. Hè. Ja. Als je effectief wil zeggen dat je gewenst effect bereikt. Hè. Ja. Dus als je niet effectief kan communiceren, hoe ga je dan eigenlijk mensen aansturen? Mm-hmm. Hè, leiding gaan geven? Ja. Ja, niet hè? Ja, dat is heel simpel. Hè. Als je niet op een effectieve manier kan communiceren, hoe ga je dan eigenlijk een duurzame relatie ontwikkelen? Ja. Ja, ook niet. Ja. Nee. Er zijn heel veel van de problemen en de frustraties trouwens, wat dat mensen daar dagelijks mee te maken krijgen, zijn eigenlijk te herleiden naar een aantal zaken die ze gewoon missen. Een aantal ideeën of een aantal technieken die ze gewoon missen in hun dagelijkse omgang met andere mensen. En zelfs eigenlijk al in de omgang met zichzelf. Voilà. Nee? Want dat is er ook natuurlijk, hè? De interne dialoog die je voert met jezelf. Het is zelfs zo, ik zal zeggen, dat uiteraard een aantal mensen die inzichten en die technieken missen, een aantal anderen passen ze gewoon niet toe. Gaat over bridging, die knowing-doing gap noemen wij dat. Dus hoe komt het dat wij dat zo goed weten en dat we in het vuur van de strijd, bij wijze van spreken, het toch niet doen? En dat is, voor mij is dat eigenlijk een heel grote uitdaging, want we weten allemaal... er zijn heel veel mensen die lezen al eens een leiderschapsboek of een boek over communicatie, of ze hebben een training gekregen, of ze hebben een coachingtraject. En dan heb ik mensen die tegen mij zeggen, Helena, het is of dat ik het mij zie doen, en ik weet dat het niet oké is, maar het is sterker dan mijzelf, en ik heb weer iets gedaan waarvan dat ik weet, hoe is dat nu mogelijk? Je hebt daar vorige maand nog maar op geoefend en gedaan, en je zit terug in dat traject. Natuurlijk, een leerproces is een leerproces. En al weten dat je het anders had kunnen doen, is het begin van je awareness. Maar meestal is het gewoon zo dat wij niet in rust zijn. En dat wij vanuit die stress en angst en bezorgdheid reageren. En ook daar zijn... Eigenlijk is dat uw basis. Hè. Ik kan hier 4 uur spreken over conversational intelligence. Je kan daar boeken over lezen en je gaat het allemaal maar weten. Maar doe het dan maar. Hè. Op het moment dat het moeilijk gaat, hè, dat je daar in een meeting een idee voorgeschoteld krijgt waar dat je heel erg zenuwachtig van wordt, doe het dan maar. Hè. Want zoals je zegt, in eerste instantie moet je dan de conversatie met jezelf kunnen aangaan. En weten wat er bij jou leeft. Ja. Helena, je spreekt over in rust zijn. Uh-huh. Wat doe jij om die rust te bereiken? Heb je daar tips en tricks voor? Goh, de eerste, de makkelijkste, de toegankelijkste is gewoon ademen.
Oei, ik vergeet dat altijd. Ja, wel. Het is niet zo erg als dat maar even is dat je dat vergeet. Maar met ademen bedoel ik heel bewust je lichaam in een ademhaling zetten dat ook je lichaam tot rust brengt. Hè? Want als wij effectief rustig ademen, hè, ons reptielbrein is geactiveerd. Hè? We zijn door iets verontrust of gefrustreerd of bang. Ons reptielbrein is geactiveerd. We kunnen daar heel veel rond zeggen. Maar op het moment dat wij ons daarvan bewust worden, hè, dat we dan niet laten te ver gaan, dat we niet in overdrijf gaan, zijn wij perfect in staat om een rustpauze in te lassen. En dat kan je gewoon door te gaan ademen op de goede manier. Want als je op de goede manier ademt, ik ga daar onmiddellijk toe komen, dan geeft ons lichaam fysiologisch eigenlijk een signaal aan ons brein, hè, in eerste instantie aan ons reptielbrein, van het is oké, er is geen gevaar. Er is geen levensbedreigende situatie, omdat je gesprekspartner afkomt met een voorstel waar dat jij je niet kan invinden. En gewoon die rust al, en dat kan je op elk moment eigenlijk, in een gesprek, in een meeting, kan je op elk moment, als je zegt van, ik voel mij hier, ja, je voelt je opspannen, je voelt je ademhaling korter worden, je voelt je spieren spannen, dat wil zeggen dat je niet comfortabel zit, dat wil zeggen dat je ook niet in de breinzone zit van waaruit dat je goede dingen gaat bereiken. En door gewoon in die ademhaling te gaan, kan je al heel veel oplossen. Ja? Zeer goed. En de goede ademhaling is eigenlijk een buikademhaling, waar dat we eigenlijk zowel onze longen als onze buik vullen met lucht. En idealiter langer uitademen dan inademen. Dat wil zeggen bijvoorbeeld 4 tellen in en 6 tellen uit. Ja. Nu, je moet eigenlijk op dat moment jezelf erop betrappen. Hè? Ja. Want wat dat er eigenlijk in het brein gebeurt, wanneer dat je aangevallen voelt, hè, dat is eigenlijk is het een klein orgaantje of een deelorgaantje van je brein, hè, de amygdala, die op dat moment eigenlijk verantwoordelijk is inderdaad voor die fight, flight, freeze respons. En die eigenlijk op dat moment eigenlijk activeert, en dat gebeurt in een fractie van een seconde, en onmiddellijk gaat eigenlijk in je bloedstroom adrenaline en cortisol komen, de stresshormonen. En als je op dat moment eigenlijk niet de reflex hebt van oké, ik kan hier nu iets anders doen. Ja, dan zijn je eigenlijk een vogel voor de kat. Want wat gebeurt er als je adrenaline in je bloed krijgt? En je begint juist sneller te ademen. Het is eigenlijk het tegenstelde. Dus je moet eigenlijk je erop betrappen. Ja. En op dat moment die klik maken en die keuze uiteindelijk. Van oké, ik ga nu iets anders doen. Ja, klopt. Nu, in de volksmond zeggen we dat ook. Hè, van als er zoiets gebeurt, even ademhalen. Hè. Ja, klopt. Voordat alleen dat ik ga antwoorden. Hè. Ja, inderdaad. En het is iets als je daar regelmatig op oefent. Met mijn klanten, ik ontwikkel daar oefeningen op, dat mensen dat gewoon op zijn minst 10 minuten per dag doen. Omdat door regelmatig te oefenen op een goede ademhaling, ga je ze ook embodyen, integreren eigenlijk. En ga je op den duur sowieso ook rustiger ademhalen. En als je dan in zo'n gesprek zit, of als je in zo'n meeting zit, is het niet altijd evident om op dat moment, of men voelt zich gegeneerd, of dat is een stretch. Wat dan een mogelijkheid is, is iets veranderen aan de situatie. Wat je dan bijvoorbeeld kan doen is, hè, als je voelt dat begint hier te spannen, of ik krijg het moeilijk, kan je bijvoorbeeld zeggen van, oh, er staat een flipboard. En wel, ik ga even aan die flipboard. Van, goh, weet je, laat ons dat hier even uittekenen. Je staat recht, op dat moment krijg je al de mogelijkheid om diep te gaan ademen. Je hebt een andere lichaamshouding. De andere mensen gaan meegaan in de richting van bijvoorbeeld in een flip. En je zit al in een andere setting. Of je kan gewoon zeggen, mensen, iemand zin in een glas water of een tas koffie. Je verandert gewoon een stukje de setting of je zegt, we gaan een break. Interrupt. Ja, voilà, dankjewel. Ja, we gaan een break inlassen. Enzovoort. Ja. Dus dat zijn mogelijkheden om als je zegt van, ik kan dat niet of ik kan dat nog niet. Hè? Om op een andere manier, onopvallend, hè? Inderdaad een pattern interrupt te gaan introduceren die je toelaat om even die stoom af te laten, bij wijze van spreken. Ja. Ja. Nu, en op zo'n moment, stel dat er een flip of een whiteboard, of in de meeste vergaderruimtes is er wel iets van waar je op kan tekenen of schrijven. Van, ik ben nog niet helemaal mee wat je zegt, maar laat het ons even een keer opschrijven. Dus wat zijn voor jou de belangrijkste punten? En je bent het gewoon opschrijven, die mens is mee. Hè? Ja. Maar jij creëert eigenlijk op dat moment de ruimte. Klopt.
En ruimte in je eigen hoofd, uit. Maar ook ruimte in die conversatie. Klopt. Om inderdaad die co-creatie te gaan doen. Hè. Mm-hmm. Als je erbij stilstaat, zijn dat eigenlijk heel eenvoudige dingen. Ja. Maar de mensen hebben die reflex niet, hè. Maar het is allemaal heel eenvoudig, ja? Het is allemaal heel eenvoudig. Ja. Dat is, als ik jou een aantal dingen, of jullie een aantal dingen gaan meegeven rond van hoe krijg je mensen van dat conversational dashboard, van resistor naar scepticus, naar wait and see, naar experimenter, naar dat zijn zaken, dat zijn, oh ja, dat is toch simpel? Tuurlijk is het simpel. Ja. Doe het dan. Ja. Ja, dus... Pas het toe, probeer het en je gaat zien dat het effect enorm is. Ja. Ja. Ja, ik heb net 2 dagen een workshop gegeven over faciliteren. En op de ene zijde mensen, eigenlijk is dat zeer makkelijk. Ja, maar goed. Ja. Het is gewoon, we denken niet door. We zitten eens vast in die geconditioneerde patronen. Klopt. Van wat dat we onze ouders zien doen hebben, mm-hmm. onze peers, onze bazen, de politici, whatever. Hè. Ja. Hoe dat zij reageren. En eigenlijk zijn dat niet altijd zeer goede voorbeelden. Hè. Nee, hè. Nee. Ja. Mm-hmm. Dus en dan plots moeten we vaststellen ja. En dat we taksel op de neus krijgen. Ja. Of dat we eigenlijk achteraf zo van, goh, dat gesprek, ik had dat toch anders graag liever anders zien lopen, hoor. Ja. Want dat trekt er eigenlijk niet op. Of zichzelf voor de kop stoten van... Fok, jongen, wat heb je nu weer gedaan? Hè? Of, nog erger, nog voordat het gesprek begint, eigenlijk al... eigenlijk resistor worden. Ja. omdat je eigenlijk al van alles zit te anticiperen en eigenlijk vergeet dat een conversatie eigenlijk een dynamisch iets is tussen mensen. Dat in het moment gebeurt. In het moment gebeurt, ja. En het is ook vanuit schrik dat wij ons zo goed voorbereiden, noemen we het dan. Hè, van, en dat ga ik zeker zeggen. Hè, en dat moet aan bod komen. Hè, en ze moeten niet denken dat... Dus en we schrijven scripts in ons hoofd die eigenlijk al onze volledige mindset bepalen. En dan kom je binnen op een manier dat andere mensen bewust of onbewust onmiddellijk detecteren. En waarbij je dus ook onmiddellijk een bepaalde energie creëert... Die kost niet zo zinvol is. Hè? Dat had ik al door als tiener. Ja, want vroeger deed ik dat dus ook. Zoals, denk ik, quasi iedereen. Zo. Ik moet daar een gesprek, dat zal geen makkelijke zijn. En je zit van alle scenario's te fantaseren. En als hij dat zegt, dan ga ik dat zeggen. En als hij dat doet, dan ga ik dat zeggen. En dan kom je in dat gesprek en dan gebeurt er niks van wat je bedacht hebt. Ja. Ja. Maar je zit wel al in een bepaalde setting, hè? Tuurlijk. Dus ik heb eigenlijk vrij jong geleerd, omdat eigenlijk, vanaf dat ik mij daarop betrap, omdat ik zo bezig ben, om dat eigenlijk uit mijn hoofd te zetten. En dan zeg van, we zien wel. Ja. We zien wel hoe dat loopt en we gaan daar wel mee aan de slag. Dat is trouwens ook zo een typische NLP-uitgangspunt. We werken met wat zich aandient. Hè? Mm-hmm. Dat is zo, hè? In plaats van het allemaal op voorhand te zitten fantaseren, hè? En jezelf in de illusie te werken van zo zal het idealitair wel gaan, maar in de praktijk loopt het dan helemaal anders. Mm-hmm. Gewoon werken met wat zich aanzien. En we maken dus ook een onderscheid tussen je voorbereid hebben, wat dat inhoudelijk kan zijn. Mm-hmm. Ja, oké, als je met data werkt, dan kun je maar beter je data ter beschikking hebben, of je geheugen hebben. Of als je een presentatie geeft, dan kun je maar best ook je presentatie voorbereiden. En dan heb je je voorbereid, inhoudelijk. Maar voorbereid zijn is eigenlijk een andere attitude, waarbij je eigenlijk alert bent voor wat er gebeurt op dat moment. En dus voorbereid bent om aan de slag te gaan, maar één en wat zich daar op dat moment aanbiedt. Ja. Dus die conversational intelligence en die NLP, ik denk dat niks met elkaar te maken heeft. Of het is allemaal in pot nat. Hè. Of dat is natuurlijk ook een optie. Ja. Wat ik er nog zou willen op aanvullen, Stef, dat is het volgende. Wij kunnen inderdaad voorbereid zijn. Wij kunnen onszelf voorbereiden. Als je gaat kijken naar hoe krijg je mensen naar die andere mindsets in dat conversational dashboard, dan zijn er een aantal wat wij noemen conversational essentials. En één daarvan, en dat sluit daar heel sterk bij aan, is wat wij noemen priming for trust. Dus eigenlijk primen voor vertrouwen. Want wij kunnen met onszelf die conversatie aangaan van hoe stap ik nu in dit gesprek? Maar eigenlijk kan je er ook voor zorgen dat andere mensen
op een positieve en constructieve manier in dat gesprek stappen door uw intenties kenbaar te maken. En dat primen, voor diegenen onder ons die verven, of ook diegenen die niet verven, we weten allemaal, als wij een mooi resultaat hebben als we onze muur willen schilderen bijvoorbeeld, dan zetten we daar een primer op, dan zetten we daar een basislaag op, waardoor dat de dingen goed pakken. En dus dat betekent dat we in onze voorcommunicatie naar een gesprek of naar een meeting mensen al een stuk context en een stuk intentie kunnen meegeven die zij mee in hun, want we schrijven allemaal scripts, nou, hoe dat we het ook draaien of keer, maar die zij mee in hun script ter voorbereiding van dat gesprek kunnen meenemen. Ja. Waardoor dat mensen al met een positieve mindset binnenkomen. Hè? En waardoor dat er al een stuk vertrouwen is in de zin van dat gesprek gaat hier goed verlopen. Hè? Of dat gesprek gaat respectvol verlopen. Of dat gesprek gaat verlopen met aandacht voor de bezorgdheden of de aspiraties of de ambities van iedereen. En dat is al een heel belangrijke, waar wij ons meestal niet van bewust zijn. Wij denken al altijd aan, ja, hoe ga ik daarin stappen? Ik zou mensen willen uitnodigen om ook eens te denken van, hoe kan ik de andere mensen een stuk al meegeven van wat de intenties zijn, zodanig dat zij daar ook op een positieve manier in stappen. En je krijgt ook een heel ander resultaat. Dat is. En hey, wij zijn allemaal coaches hier aanwezig. En dat is, wij hebben dat geleerd. Hè, van hoe dat je die veilige ruimte, zoals dat dan heet, een veilige ruimte kan creëren. En dat is inderdaad met, zoals je zegt, mensen eigenlijk duidelijk te maken wat jouw intentie, je eigen intentie is. En dat te expliciteren. En dat geeft voor veel mensen al zoiets van, oké. Hè? Ja. Hè? En dat bijvoorbeeld het gesprek in vertrouwen zal verlopen. Hè? Voilà. Oké, goed. En eigenlijk dat we gewoon een keer gaan verkennen en kijken waar mogelijkheden liggen enzovoort. En dat geeft eigenlijk heel veel ruimte. Zeker. In de conversatie. Mm-hmm. Ja. Als coaches zijn we dat gewend. Hè? Maar de meeste mensen hebben geen coachingopleiding gevolgd. Dat klopt. Hè? En die gaan er dus anders in. Hè? En dan is de ruimte niet veilig. Hè? Dat kan bij leidinggeven ook zijn. Hè? Van, ik heb daar een serieuze feedback moeten geven. Ze. Ja, ja. Je had daar een fout gemaakt. En ik zag het gebeuren. Ik ben daar direct op afgestapt. En zijn collega's stonden erop te kijken. Ik heb hem toen een keer wel stevige feedback gegeven. Ja, hallo. Ja. Kan je je voorstellen, als je in de schoenen staat van die ander, hoe dat binnenkomt? Absoluut, ja. Ja. Dus voilà. Ja, en hoe dat die andere persoon de volgende keer al gaat op zijn of haar kievieven zijn, van voordat je nog maar een woord gesproken hebt, van je hebt dus de vertrouwensrelatie geschonden. Ja, dus, zaken gaat wegmoffelen, fouten gaat wegmoffelen, en dan krijg je dan... was dat nu jij of iemand anders die mij onlangs vertelde van, we hebben eigenlijk een oefening gedaan, en in het begin van de oefening... dus rond bewustzijn en rond communicatie enzovoort. En eigenlijk hadden ze verwacht dat na de oefening het aantal fouten ging verminderen. En wat bleek? Dat het aantal fouten vermeerderde. Ja, op papier. Want in werkelijkheid verminderden ze. Er werden minder fouten gemaakt. Want mensen waren er openlijk over. Ja. Voilà. En het werden leerpunten. Mm-hmm. En dus je brengt eigenlijk heel veel teweeg. Hè? Als je die ruimte niet creëert, die veilige ruimte niet creëert, die conversatie niet goed instapt, niet de anderen op een goede manier uitnodigt tot die conversatie, dat heeft heel veel repercussies. Hè? Ja. Mm. Ja. Absoluut. Ja. Dus het is belangrijk. Ja, en dan is de vraag, Helena, waar kun je dat leren? Hoe kunnen mensen bij jou terecht als ze daar mee aan de slag willen? Ik geef daar regelmatig webinars rond en workshops, dus mensen kunnen daar zeker mee aan de slag door in te schrijven, door daar wat meer van te proeven. Hè? Want ik heb nu die
ene conversational essential genoemd. Er zijn er uiteraard nog een stuk meer. In workshops en webinars leren wij ook om dat te gaan oefenen. Hè? Mm-hmm. Net zoals in coaching, van hoe doe je dat dan? Hè? Of je gaat een stuk proberen dingen te gaan formuleren. Dus mensen kunnen gewoon met mij contact opnemen via de website. Hè? Dat is oxygenforleadership.com. Of via mijn LinkedIn-profiel. Als ze vragen hebben, ik reageer nogal snel op berichten via LinkedIn. Dus dat is Helena de Munk. Dat gaat hieronder komen. Op een... Ja, voilà. Ja, voilà. Dus jullie hebben mijn naam. En ik ben social media-wise heel makkelijk te vinden. Dus wie vragen heeft, die is heel welkom. Zeer goed, Helena. Mm-hmm. Goed, kijk even naar mijn collega's. Ja. Zeer goed, zeggen die. het is een zeer interessant topic en eigenlijk om verder te onderzoeken, verder te verkennen. Zeker. En de gevolgen gaan naar van hand zijn, als je dat doet. Ja, dus, ik zou zeggen, probeer het en je zult de impact heel snel zien. En dat geeft dan de courage om daarop verder te werken. Ja. Zeer goed. Zeer goed. Oké, we gaan hier afscheid nemen. En... voilà. Ik weet niet, is er nog iemand die een vraag wil stellen of nog een aanvulling wil doen? Nee. Ik ben blij dat de streaming vlot verlopen is, vandaar dat je mij weinig gehoord hebt. Ja. Op de juiste momenten nog wat visuals bijkwamen tijdens het streamen van jouw website, jouw LinkedIn-pagina, jouw Instagram-pagina. Dus terwijl dat je het zegt, komt dat erop. Dat is altijd Hans, bij Hans en ik is dat altijd zo. Dus terwijl dat Hans iets zegt... Hey, ontstaat dat gewoon. Ja. Mooi, dankjewel Hans. Dankjewel. Gedaan. Goed. Super. Kijk, Helena, het was heel leuk om jou nog een keer te zien. Al was het niet alleen blijven, maar ik voel de zon van jou afstralen. Ja hoor, dus, die komt hier binnen en ik streel die naar jullie. Absoluut. Zeer goed. Waarvoor dank. Ja. Graag gedaan. En hopelijk ergens in de toekomst zien we elkaar dan nog een keer in het echt. Zeker. Trouwens. Ja. En je zit daar, misschien nog een kleine vraag. Je zit daar in Spanje, maar zit je dan daar... Dus ik heb begrepen dat mensen daar ook terecht kunnen, hè, bij jou? Ja, zeker. Ik doe hier retreats, zowel individuele en groepretreats. En ik heb sinds kort een nieuwe formule, die ook heel erg toegankelijk is. Dat heet de Solano Experience. Hans? Ja. De SolanoExperience.com, in één woord. En Solano is eigenlijk de locatie en er is hier dus een mogelijkheid om naar hier te komen voor een aantal dagen waar we dan aan de slag gaan in functie van wat je wil. Er zijn hier fantastische natuurwandelingen te maken. Ik doe dat met mijn coachingklanten hier ook. Hè. We maken 2 uur wandelingen en dan versnel je letterlijk en figuurlijk, kom je tot stilstand, gezonde lucht. Er is een... ongelooflijke kracht van de natuur die wij hier inzetten. Dus ja, iedereen is hier zeer welkom. Dus de solarexperience.com, ga maar eens kijken. Er is zoveel mogelijk. En het is hier altijd mooi weer. En als er geen zon is, dan denk ik het zonnetje in huis. Zeer goed, Helena. Bedankt daarvoor. Ja, dank je dat ik dat even mocht meebrengen. Dank je wel. Het is dat. Goed, naar onze luisteraars en onze kijkers. Hè? Dus als je dit interessant vindt, en wat ongetwijfeld is, anders zou je niet tot het einde gekeken hebben, hè? Deel dit ook. Hè? Dus we gaan... ons YouTube-kanaal is aan het groeien, stap voor stap, per abonnee. Dus we zijn altijd dankbaar als mensen zich abonneren en of iets reageren op deze uitzending. En, en je kunt ons ook inspireren door zelf topics of mensen aan te reiken die wij in de toekomst kunnen interviewen. Alvast bedankt daarvoor. Goed. De Solano Experience staat ondertussen ook te blinken op onze stream. Dus, ongelooflijk, dankjewel Hans. Magnifiek. Dankjewel. Magnifiek. Ja. Goed, en dan nemen we afscheid met een welgemeend ahoy. Ahoy! Piraten, dat moet er niet meer bij. Nee, op de ene moet dat er niet meer bij, maar goed. Okay. Ja. Tegen de volgende keer komt dat in orde. Ja.